Laten we de hemel betoveren. Ja, maar dat ik u niet eerder heb ontmoet. Hoezo? Had ik dat vanochtend gevraagd? En nu? Nu? Nu maakt dat niet meer uit. Dat ligt eraan voor wie. Vindt u ook niet dat wij een buitengewoon onnozel gesprek voeren? De meeste mensen praten op die manier met elkaar. En de rest? Geen idee. Waarschijnlijk nog dommer. Len en Nouria binnen beide 19 en staan al haar hele jeugd te jaren op het toneel. Een oud verlitten pand in de binnenstad is het decor voor het stuk waarmee ze nou haar tijd bij de theaterschool afsluiten. Het stuk is baseren op het boek De achtste dag van de week, dat in de jaren 60 schreeuwen was door de vernieuwde Poolse schreeuwer Marek Lasko. Het is een verhaal over de 19-jarige Agnieszka die hunkert naar ruimte voor haarzelf, maar daarin behinderen wordt door de mensen om haar heen. Een hartstochtelijk stuk vol dromen over een nieuwe toekomst met nieuwe mensen. Ja, wij hadden thuis een eekhoorn. Hey Nouria, dit stuk, komt dat dichtbij? Nee, eigenlijk niet. Nee, want op een manier natuurlijk wel. Want Agnieszka, mijn personage, die is natuurlijk 19. En ik ben ook 19, dus dat komt overeen. En het gaat over de relatie tussen haar en haar broer en haar vader en haar geliefde. En dat herken ik natuurlijk ook wel, want ik heb ook een relatie met mijn vader en mijn broer en mijn geliefde. En dan heb je natuurlijk ook dat je heel veel van ze houdt, maar dat het ook afbotst. Alleen, dit speelt zich natuurlijk af in het Warschau van 1956, dus in het communisme. En ja, dat ken ik natuurlijk niet. Ik ken natuurlijk niet dat ik in een onderdrukte maatschappij leef en dat mijn vader, mijn broer en mijn geliefde de oorlog mee hebben gemaakt of in een gevangenis hebben gezeten. Dus dat heb ik niet, dat komt niet overeen, maar haar dromen en haar levenskracht eigenlijk, daar herken ik me wel in. Oké. Ja. Ik ben in Friesland opgegroeid en in Hudde-Geriep. En ik heb besloten om regisseur te willen worden op een gegeven moment. Ik ben daar eerst naar Groningen gegaan, daarna naar Amsterdam. En ik heb me natuurlijk ook wel los moeten maken, zoals ieder mens dat op zijn eigen manier doet. Dus eigenlijk of je nou blijft op de plek waar je vandaan komt of weggaat. Ik denk dat je altijd jezelf los moet maken van dat wat je hebt geleerd. Op een bepaalde manier je weer moet gaan verhouden als een volwassen mens tot de wereld. En dat is ook wat Agnieszka doet. Ja, dat herken ik op zich best wel heel erg. Want ik heb ook dat ik heel graag nu weg wil uit Leeuwarden. Ik ga volgend jaar ook studeren, dus dan ga ik ook weg uit Leeuwarden. En het is niet dat ik... Zij heeft het wel extremer dan ik heb. Ik heb meer gewoon dat ik zin heb om Leeuwarden uit te gaan en op mezelf te gaan wonen en aan een studie te beginnen. En dat is meer. En zij heeft het natuurlijk in het extreme nog meer. Wanneer zien we elkaar weer? Nooit. Ik zal je blijven denken. Dat is voldoende. Len en Nouria acteren net alleen nog te jaren, maar heeft ook een hele hechte vriendschap. Haar leven staat helemaal in het teken van acteren en beide hopen ze takkend hier om de toneelacademie te studeren. Wat betekent dat haar vriendschap in het acteren? Ja, we hebben natuurlijk zoveel samen gespeeld, dus we kennen elkaar heel goed. En je merkt dan ook dat je echt goed op elkaar in bent gespeeld. Dus eigenlijk als ik een blik zie van Nouria of als ik iets doe, dan weet ik precies hoe zij kan reageren of juist niet. Of we verrassen elkaar, maar daar kunnen we altijd wel goed mee spelen. Ik durf wel alles te doen omdat het een soort veilige omgeving is. Omdat ik weet dat Len er niet om zal lachen, dat Len het niet erg vindt als ik hem een klap verkoop. Zolang het niet heel extreem is, weet je wel. En dat levert sowieso heel veel op. Dat je gewoon heel vrij bent en alles kan aangeven. En dan heeft Tatjana ook de keuze van dat gaan we gebruiken, dat gaan we niet gebruiken. Hier kan het wel wat minder, daar kan het juist wat groter. Dus dat levert het sowieso al op, ja. We hebben nu 5 jaar bij elkaar op de jeugdtheaterschool gezeten. En we doen ook samen die vooropleiding in Amsterdam. Dus we gingen ook vaak met de trein met z'n tweeën. Dus we zitten eigenlijk een beetje met z'n tweeën in hetzelfde schuitje. Dus we gaan wel heel veel met elkaar om en we spreken elkaar heel veel daarover. En eigenlijk zitten we wel allebei de neus dezelfde kant op inderdaad. Want we willen allebei graag naar de toneelschool. We willen eigenlijk allebei
hiermee verder. Dus daarom is het ook zo leuk dat dit project komt, omdat we dat dan met z'n tweeën doen. Nou, als je dat nu zo zegt, dan denk ik wel van, oh ja, dit is misschien wel de laatste keer dat ik zo intensief met Len ga werken. Maar ik had er zelf nog niet heel erg over nagedacht, omdat je ook gewoon heel erg allebei bezig bent met dit stuk maken en dan ook nog de audities er tussendoor. Dus ik had er nog niet zo over nagedacht, maar als je dat zo zegt, dan denk ik wel, ja, dit is misschien wel inderdaad de laatste keer, ja. Love me, love me, love me, say you do. Let me fly away with you, for my love is like the wind. De kans is groot dat de wegen van Len en Nouria komen hier skiën zullen. Want Nouria is talitten op de Toneelacademie van Arnhem en Len maakt het een grote kans op een plak in Maastricht. Dus, willen je ze nog eens te jaren zien, dan is dit misschien wel de laatste kans. De 8e dag van de week gaat sneun in première.